Op de Breienschool. Hop, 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 hop. Op de Breienschool. Hop, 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 hop. 40 jaar cool. Hop, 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 hop. Wenn ze zo lang moest wachten, dan moet het toch ook wel echt goed werden. Goed. Nou, wat een Janse plan, hé. Hoe ze lezen. Ik hoop dat er dan de klappen deed en alles op de richtige plaats steekt. En dan komen nu zijn handjes aan. Ja, wanneer het opbouwen bekijk, soms zeggen ze aan mij beloofd dat ze de laatste keer komen. Flauwekul natuurlijk. Nee, maar voor kinderen optreden van ouders en leerkrachten. Ze lukt te treden 4 keer leuk. Vijfde. Ik zeg het hetzelfde. De 5e keer dat ze komen en ik weet zelf wel ja niks. Dus ik hoop los verrassen. Ik ken nog niet zelf wat het is. Ze hadden alles geheim gehouden. Het zal wel niet van niks zijn. En ik zou zeggen dat ik verrassen. Ja, de bühne vrij. Ja, en dan had ik gehoord wat. Weet ze wat ze handjes had? De mam had tegen de meester had gezegd. Nee. Jawel, wil ze weten wat het was? Jawel. Johnny? Wat is Johnny? Johnny. Ja, dan zou het toch geknipt werden, wa? Weet ze wat voor de ik lang al was zitten, wa? Ganz mit. Mein Gott! Moet ik dit nog allemaal schneiden? Oh, wie keer nog. Dag Danny. Dag Johnny. Dag Trudy. Zo. En Danny. Zitten de oren nog goed? Dat is al 3 maandjes naar jou, kind. Zo? Ja, weet ze wel, wa? Mijn haren zijn mijn stolz, wa? Weet ze wel? Ik broeg ook immer de beste van de beste shampoo. Weet ze wel? Die met veel kruiden. Kruiden? Huur ik dan kruiden? Nee, die schmier ik me niet in de oren. Die drink ik liever op zo'n teelt. Zo zie je dan een beetje bij sneeuw. Dat ziet je dan in de dat ze een straf. Mijn joh, nee. Word ik gewoon gedorpen in de boutique, daar brengt ze je gans de nacht over. Dat deed me denken aan de dorpel van de Breienschool, daar had ze ook eens een hoge ja. Dag, mooie vrouw die. Hoi Willy. Mooie Johnny. Hoi. Dag Willy. Johnny, ik hoor eigenlijk een beetje een vraag aan dich. Kan ik met dich nog even ertussen? Ja, vooruit dan ook. Die kan ik je om een gaatje vragen, Willy. Zet zich maar heen. Ja, zet zich maar heen. Hallo. Zo je het dat wel niet. Vuur zit hij al in stand te halen. En doe kunt binnen. En de mensen dat ze de rechterman op de kant. Nee, zo je dat niet. Doe het rustig. Zeg de kind. Doe het niet zo je stress. Of had ze al warm met zijn tijd. Rustig. Ik ga wel tijd. Ja, kind, dat is. Kom dat ding zo met de terug op en zit, wa? Zo, dan kijk je mensen met je aangeland weer. Die kan ik nog struden, nog poetie. Das Kaffee ging, joh. Lekker. Schwarz wie immer. Nee, blond natuurlijk. Tali, ich mein doch nicht in Brügge, ich mein nach Kaffee. So. So, Willy. Zet zich maar, kom maar, jongen. Dank je. Ja, werkelijk, dat is toch niet normaal, hoor. Kun je het laatste erin had de grootste moed en ben je nog je ei mee in voet. Werkelijk. Zat ik niets meer in. Zo, Willy. Even kijken, zo. Wat morgen zie je, Willy? Zeggen maar eens zo. Wat, zo wie immer? Nee, Johnny, huur. Hoor ik eerlijk van Keum? Ja. Kannst du mich de bakken eens fijn lanceren? Mij lukt dat namelijk nooit. De bakken, Willy? De bakken? Dat had toch Johnny een speciaal trucje voor. Wat even. Zo, dat vind ik een kumpje. Zo. Nee, kijk eens, Willy. Dit zijn die 2 balletjes. Links en rechts hingen de bekertje. Wat ik met een mondje op, ja? Nu te schuil aan de kant. Zo, Zo, je moet staan, Willy. Zo.
Gekens du, mijn joh, dat jeet ik je vanaf u willen haast die van de schoren. Siehste? Jut van jullie. Ja, kijk het weer baby voetje weg. Sorry, wat is nu eigenlijk wanneer ik een beetje afsleek dan? Afschrikken, Willy. Een beetje afschrikken. Dat is ja je probleem. Dat brengt ze mich morgen vroeg naar dat eentje stoorjantje in de buiten wat te doen. Dat doet er niet zo nu. Hey, Johnny. Wanneer ben ik eindelijk het straal? Trudy King, wanneer zu drauf ist, das kann ich dich ja leider auch nicht erzählen. Maar dat ze drauf zo bist, ja, dat sieht ja in mijn Plänger, maar King. Setz dich mal neben Willi. Die. So. Und spann mir lecker. Die da. So, ich nehme an, wie immer, immer gut. So. Nee, Johnny. Druk me eens Jans hier anders als we allemaal dat dom blond. Oh, shit, anders. Ja, moet ik een stukje, joh. Oh, ich meine, das hat Jans Buches. Oh. Coupe la Grande. So, dit. Trudy King, willst du da doch halt sicher, dass sie je blond willst? Ich meine, es ist ja modern, wa? Ups, da de ganze Juffrouwenkorps van de brede school Bobbelt, die had je ook allemaal blond. Ja, weet je niet? De juffrouw Cowboy Fleur en het Ali Belly, ja, en dan nog meer, het Yumi Joyce ook, dat had ik ook blond. En de meester Dumas ook. Meester Dumas? Jazeker, dat is de Nuitskeur blond, erotisch blond. Jongen, nee, wat ik begrijp ook op het internet vind. Juffrouw Joyce had er dat niet gezien. Maar joh, die had een paar standjes erop. Daar heeft hij toch ook van. Standjes, Willy. Wie mengst du da? Ja, kijk eens, hé. Ik geloof die deed de acrojen. Mijn joh, nee, wat die niet ertussen giet, daar hoort dich maar was, wa? Kapsalon Johnny. De kapsalon de Dolen met Johnny zelf. Ja, hallo? Hallo, de lijnkraak, hallo. Ja, moment. Hallo. Oh ja, hallo meester Remy. Ja, ik versta je niet op hetzelfde niveau, hoor. Ja, dat stimmt. Ja, wat zei er? Of ik een gaatje voor je vrij kan maken? Waarom? Ja, Murraybrug Argo. Zou we dat shaken? En dan weer immer hoog op knippen. Ja, is je. Bis Murray, die meester Remy. Toen was meester Remy. Ja, ik kom allemaal bij de meester. Dat is het druk zo. Sag, hadden we het gelezen van de vaartjes? Ja, joh. Die jullie zien, wa? Jezus Maria, Jozef, nee, dat hou de hek niet heen kennen horen, wa? Wie? Dat is toch juist lekker? Danny, wat zegt du mich dan nu? Fängst du hohe lekker? Was? Ja, nu is het zuerst. Alle bekende Nederlanders die vingen dat ja schijnbaar zo, wa? Zo wie ook der Bader Harry. Wat is met dingen, kanarie? Willy, wat voor een tablet hast du da? Waltraud, dat is geen tablet. Dat is een tablet. Dat is de iPad Mini. Dat siehst du doch. Dat is de letzte Schrei. Dan kennst du alles mit. Ich habe Tabletten für den Blanchentstechen. Ja, dat dankt mich doch Kuckuck mit zo'n Kleillage. Da hätte ich ja auch davon ein Blättchen. Kijk, Waltraud, kijk. En hij stond links, siehst du ze? Links, dat is rechts, Willy. Waar? Dat is, die is rechts en dat is links. Rechts, links.
Is dat dan het schwaffelen was het immer? Ja. Sag, hör, hat er die Männchen hier bogens zit storen in de Nolenstraße, die groene Männchen? Ja, Willy, mensen die pupjeren voor de snelheid te minderen. Ja, genau, die war. Da wird einfach auch hell gefahren. Maar het wordt even ook nodig. Maar ja, we weten wat dat die mengde nog waar niet komen staat. Luister ons, Trudi, dat zal ik eens jou zeggen, die Menge die gekozen had. Die had ja een ganze Menge huis vol met ambtenaren staan. Die kan je ook makkelijk met je hand achter staan, ohne te bewegen, toch? Gaat trouwens goed dat er werkdruk op de school in Boekes immer groter en groter werd. Daar geht mij geleden op. Ik hoorde vorige week bij de dokter en we minderen mij door allemaal in het waar het zijn nog zo's. Ja, wer da? De juffrouw Ellie, de juffrouw Hilde, de juffrouw Oerdekerke, de juffrouw Bemelhans, de juffrouw Lenze, de juffrouw Bosch. Zoveel allemaal beneden. En wat moeten die daardoor? Komen die voor de spatoren? Nu, du kunt er schiepers het Badezimmer rein en hoeft dan allemal hier niet het Zimmer bij hem. Ja, en doet dat? Toen höre ich, wie der Schier beschert. Dames, bück ich mal ends. Wieso? Du werdet aber spannend. En du? Du zegt der Schierpisch. Ach, ich seh het al. Het werk hängt durch de Voodoo's. Ik hou laatste brievenbus, Jans kapot. Jezus Maria Jozef, nee. Hou die kruppelen die van vuurwerkerijen worpen. Nee, Jan, jong. Door Schmeets en op Dummungstung in de Zielung. Oh ja, die waren 40 jaar op de school, maar dan zijn ze wel drugs blijven zitten. Daddy King, wie immer, schnapt ze natuurlijk wel een nieuws ervan. Die werken 40 jaar op een school. Nou ja, werken, du weet wel, hoor. Och, kijk hey. Hij steunt ze in de Zeitung. Laat eens even kijken, Fink. Oh, hier zijn ze dat echt? Ja. Die sind Baujahr nicht herkennbar door. Die sind wel erg afgevallen, meng ich, waar? Wat, waar zijn ze van afgevallen? Ach du dumme Hörerler. Ich meng, zou ze je Sonja Bakkert haben? Nee, Willy, du weet toch wie dat hier op de helft ziet, wa? Een ander kapseltje, een ander vriendetje, of bent je bij de Tibbels motorrijden, is weet wel, wa? Maar waarom zouden ze enig geen feestje hadden? Dat freut mich einfach. Verhand je nog gerne kennen je te leren? Zouden ze hezen? Ängste? Zouden ze in zo'n beroepen? Jo, Meneer Schmidt! Meneer Schmidt! Meneer Dumont! Kom aan, even heen! Verantwoordelijk! Oh joh! We komen in ieder laag varen. Mag eens plaats, jongen, dan komt de hoge bezoek aan. Vooruit en schouw opheen. Han verzelde gehad zo'n hoge bezoek hier op de buurt. Volgens mij is dat nog nooit eerder passiert. Dag, meneer Schmitz. Sorry, ja. Meneer Dumont van harte. Dus ik zeg u eens even hey, aan het publicum. En dat ik u nog eens een keer de hek mag schudden, dat heeft me echt richtig goed. Na die 40 jaar had dat ook richtig verdiend. Dat mag ik namens de Janse Buitenverein doen. Wat? En nu ik toch eenmaal heen ga, zou ik ook nog eens het anders wichtiges willen vragen. Warte, willst du je interviewen? Ja, maar dat geht niet. Er zijn misschien camera's bij de motor, zeg maar, de bieten alle weken. Zo, dat kan je bieten, zo. Dat is erbij, nu kan ze jou. Ja, dank. Meneer Schmitz, met SM war. Ja, juist. Meneer Schmitz, wat ik... Een ganz wichtige vraag wat ik u toch heen moet stellen tussen al die aanwezigen is... jullie misschien de schoolvariant opnieuw schilderen, verbinden en boosten, wederwaar, alles dat soort zaken. Nee, Willy, dat ken niet.
Dat ken ik. De school is pas Jaans gerenoveerd. Wieso mengst je dat, Willy? Ja, ik ben de vorige week nog op audiëntie geweest. En toen zag ik bij meneer Smit op het bureau een boog liggen. 50 tinten grijs. Toch niet? Schelmen. Wat? Maar joh, dat je zaad aan even. En de gekheid op een stokje natuurlijk. Hij verhandig nog van je engagement, want we gaan ook als muitige door voor ons laatste dansje nog eens studeren. Dus dat mocht echt met ons met gaan doen, dus kräftig met. Maar dan natuurlijk niet tussen ons in. Dan moet hij een beetje aan de kant staan. En dan, wanneer door je het stoort even, en dan doe je maar gezellig met ons mee. Als je past het niet richtig met ons. Op de Breienschool. Op de Breienschool. 40 jaar maar cool. De handen hartje. Maar werk niet uit de. De beste bier. En hoe ik beste keer. Ik van de derde buurt. De dagen doen salut. Oh, ik verrast. Gewoon al één kijken. Nou, zo zagen. Een flink applaus. Op de Breienschool. Op de Breienschool. 40 jaar maar cool. De handen hartje. Maar werk niet uit de.